Spiegelmonument. The mirror monument is a tribute to all who were killed at Auschwitz. The 6 rectangular spaces represent 6 million people killed in all of the concentration camps. Behind the monument stands a sign that says Nooit meer Auschwitz. Nie wieder Auschwitz. Nikoli več Auschwitz. Never again Auschwitz. The monument was designed in 1977. The monument is in the center of the Jewish district in a park. Because of the vandalism on the monument, we think that the monument could be better placed somewhere else. Do you know what this monument is about and what it represents? Die zerbrochenen Scheiben stellen also das Zerbrochene dar, das zerbrochene Leben. I honestly don't think I know anything about it. No. Het is een monument wat de gevallenen herinnert die in Auschwitz gestorven zijn. Er zijn bijna 1,5 miljoen mensen daar omgekomen in de Tweede Wereldoorlog. Hieronder ligt een urn en daar zit as in van mensen die verbrand zijn in Duitse ovens in die tijd. Het is gemaakt door Jan Wolkers, dat is een bekende Nederlandse schrijver en kunstenaar. En Jan Wolkers was zeer ontdaan van dit onderwerp. En hij heeft proberen uit te drukken dat dat verschrikkelijke leed wat in Auschwitz gebeurd is onder deze hemel heeft plaatsgevonden. En sinds dan is de hemel ook niet meer onschuldig eigenlijk, want ook de hemel is beschadigd geraakt door dat verschrikkelijke leed. But it represents a memorial to the survivors of the Holocaust. What do you think about the location? Das sollte da bleiben, wo es ist. Wenn man dem schon wieder stattgibt, wenn man schon zurückweicht, wenn ein Monument, also ein Erinnerungsstück zerstört wird, das ist ja schon wieder der Anfang vom Ende. Also das ist in einen geschützten Raum zu stellen, das würde ich geradezu unsinnig finden. Il n'est pas très bien placé, puisqu'on ne savait pas qu'il y avait un monument ici. I mean, if there's going to be vandalism, then definitely. I mean, you don't want something so special to be at risk of vandalism. It's a nice location because this park's so nice next to the canal and a fountain. I think the location is a nice place. Do you think this monument is important for the Netherlands? I mean, yeah, of course. I mean, I've been to Auschwitz myself, and that was very poignant. It was very sombering atmosphere to be there and to understand the history and everything. So it sort of brings back memories of that, and it is very important to have something like this around, I think. Monuments are important everywhere because I suppose they represent the past. History is quite important, I think. Do you like it and does it have a special meaning for you? Omdat Jan Wolkers het heeft gemaakt, vind ik het een mooi monument. I think it's interesting. Has it got like a little plaque where it explains what it's about? It has it. That's good, I like that. Als je weet wat de gedachte erachter is het heel mooi. Maar ik kan me voorstellen dat als je niet de tijd neemt om dat stuk te lezen of er iets over te weten, dat je er voorbij loopt of zelfs overheen loopt, omdat het gewoon niet zo opvalt. Ja, dat is wel een nadeel inderdaad. Dat heel veel mensen er volgens mij gewoon overheen lopen. Ja. Er zaten net hier allemaal kinderen, waren hier aan het spelen. Die waren echt soort van aan het picknicken daarop. Dus dat gebeurt wel op deze manier. Part of your history. I personally knew people that lost their whole family. You know, they escaped in 1938 and all their brothers and sisters, mother and father, all dead. So it's very meaningful, it's like. What would you change about this monument? Misschien een omheining eromheen of iets waardoor het heel duidelijk is dat het echt een monument is waar je niet zomaar op mag. Anders inderdaad wat jij zegt, gaan kinderen er gewoon met een bal spelen of picknicken. Toeristen die het bord niet lezen of niet kunnen lezen. Dus ik zou iets duidelijker maken dat het een monument is. Denn wofür das steht, also es war ja auch was Schweres und da ist ja auch nichts ferngehalten worden. Andererseits ist wirklich die Frage, ob das nicht sozusagen mitten in die Stadt gehört. Da wo permanent Menschen gezwungen werden, das zu sehen. Dans notre guide français, il est pas indiqué par exemple. Il est pas indiqué dans les guides. Maybe just some more signage. Das Wort Auschwitz, das braucht wohl keine Erklärung auf der ganzen Welt, ne? Do you think that monuments like this one should exist, or are they just a reminder of the terrible history? No, they should definitely exist. I mean,
it's not so much a reminder, it's so that we can never forget, and the history and the lessons learned and the suffering that happened. Ik vind dat dat altijd in herinnering moet zijn. It's not a reminder of the event, it's about the people. Yeah. Ja, dat gevaar is altijd aanwezig dat de samenleving ontspoort natuurlijk, hè? Dus het is nooit klaar. For this never to happen again. You know, the whole world cannot let this happen again. Je moet altijd bewust zijn van dat er altijd wel weer opnieuw oorlog kan komen.